Dames en heren, geef ze een groot applaus. Mijn jeugdhelden van Brugge, de Jansen Buggenband. Dank u. Mijn leven is niet voor niks geweest. Voor al die lui die wat het vorig jaar naar heel Holland bakt gekeken hebben, die zullen ook teleurgesteld zijn geweest dat geen aandacht wordt voor dat ultieme Limburgse gerecht van uiterste, wat zowel geserveerd wordt bij de koffietafel bij begrafenis, als crematie, als op het duikfeest en de kermis. Je ziet zo'n leuk publiek. Ik sta je dus nu niet in de regen op de friethof. Proemen vlaaien. Ik moet nog even scoren. Wel aan een nieuwe shot. Ik moet nog even trippen. Want er is een oude vulzige rot. Ik moet nog even blauwen. En ik hoef geen shit. Dat gaat er eerst veel beter. Hoe is een apet? Ik wil thee. F. U. M. Vlaai. 1, 2, 3, 4. Proevenvlaai. Proevenvlaai. Alleen zijn stekbeslag rond. Alleen ik hoef geen kosten. Daar kom is zo zwaar. Sterker dan Kashmir-shit. En zich daarvan gebroken. Vult er Jan zich weer aan het vet. En hij weer klaar ogen. Hij vult zich om oké. Geen last van cold turkey. Dat ligt daar strop in de wc. Ik wil P. F. U. M. Vlaai. 1, 2, 3, 4. Proevenvlaai. Ik moet proevenvlaai. Alleen zijn stekbeslag houdt. Alleen ik hoef geen kosten. Vlaai. 1, 2, 3, 4. En zijn stekbeslag rood. Alleen ik hoef geen kosten. Chic, gekozen hem nog. En we hebben nu het aan 4 of 84, dus de mensen hoef je geen zorgen te maken.